Jouw buurt kan leuker en gezelliger. Bedenk een unieke speelplek, ontwerp groene stroken of organiseer burenhulp. Het beste plan van Limburg wint de hoofdprijs van Onze Buurt. Ga samen aan de slag. Doe mee! Venlo Oost doet mee aan Onze Buurt omdat het geld hoopt te winnen voor een werkplaats voor de wijk. Een repaircafé is er al, maar de buurt met veel arme gezinnen heeft nog meer praktische plannen. Dit is ook vaak een buurt met bewoners erin die het best moeilijk hebben. Veel mensen die werkloos zijn, veel mensen die in bijstand zitten. Daar proberen we toch hier wat voor te doen natuurlijk. Hallo. Goedemorgen. Ja, ik heb hier iets van de dokter. Er zijn wat problemen mee. Kom binnen. Pak even een stoel. Ja, de band is lekt, die wil niet meer vol blijven. Voorband, achterband. Dit is het repaircafé. Dit is het repaircafé, klopt. Dit bestaat al, dus dit hoeft niet meer te winnen. Nee, dit bestaat sinds 18 januari. Dat draait heel erg goed. Maar je ziet zelf, de ruimte is erg beperkt. We kunnen niet echt losgaan zoals we los zouden willen gaan. En vandaar dat we dus op zoek zijn gegaan naar een andere verhuizing. En daarvoor ook de wedstrijd Onze Buurt. Waarmee we dus eigenlijk naar een werkplaats voor de wijk kunnen gaan. Brengt contacten met zich mee binnen de buurt. Een cohesie binnen de buurt. En je ziet heel veel mensen die graag contact hebben. En voor mij gezelligheid en een stukje ook waardering. Volgens mij is het ventiel kapot. Er zijn mensen die dus workshops kunnen geven, zodat ze zelf leren het gereedschap te repareren. Wat we er ook willen onderbrengen is een uitleencentrum voor gereedschap voor bewoners van de wijk. Mensen zelf kunnen werken, dus het komen lenen. In principe zodat de achterkant hadden ze gemeten dat die precies, het moet erdoor kunnen. Hoe ze dat gedaan hebben weet ik niet, maar ze hebben, aan de achterkant hebben ze dat opgemeten. En daarnaast willen we ook nog een klusploeg onderbrengen, die klus bij de bewoners in de buurt. En mensen die bijvoorbeeld iets met de tuin gedaan moeten hebben of mensen die zelfs niet met elektriciteit durven werken, die willen we ook in huisvesten. We willen eigenlijk kortom een geheel centrum maken onder één dak. Wat vooral ook heel erg belangrijk is, dat de bewoners betrokken worden bij het geheel, iets voor elkaar gaan doen. Zeker met de komende participatiewet is dat best belangrijk, denk ik, want dan gaat het ook echt gebeuren. En daarom willen wij graag die werkplaats van de wijk. Ja, Rema. Ah, dat houdt hij perfect. Een paar pijlers waar het op rust, dat is de sociale cohesie bij de bewoners. Dat is dus dat de spullen niet meer zo snel weggegooid worden. Dus het is goed voor het milieu, zeker Venlo heeft daar een naam in te verliezen lijkt me. En de kennis verhogen van mensen, zodat ze zichzelf wat meer kunnen redden. Dat zijn eigenlijk de drie hoofdpijlers waarop het rust.